Stadsvastelavondsvereniging De Nul presenteert Aad op Nu. Dit jaar op een markt in Remeun op zondag de 10e van de 11e. Dit jaar treeën vurig op. Pik en span. Ook al zijn we glazen bij, en al dan word ik nu op bij. Ik wil blijven, ik wil blijven. Bjorn en Mieke. Duizend sterren bovenaan, toch ben ik de hele van. Lach nog boven laatste scholen van de lucht. Tobias Berger. 1, 2, 3, ik weet niet wat ik zie en ik kan het niet geloven. 4, 5, 6, de gijzen zoete fles. U brengt het allerbeste in mijn ogen. De Tonnenzak. Ik kon niet hier, maar ook niet minder. Was een dove kennis zonder mij. Ik zeg tegen de ik Roy Selder. ik lief altijd. Ik blieb altijd spreken in mijn eigen taal. Big Benny. Vrienden vereeuwen, ga me rollen voor het leven, vrienden vereeuwen. Ga me rollen voor het leven, vrienden vereeuwen. Ga me rollen voor het leven, vrienden vereeuwen. Na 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 na. Dus zorg dat ze erbij is op zondag de 10e van de 11e op een markt in Remeun. Aad op Nu werd live uitgezonden op Radio Vastelavond.